De vraag naar paramedische opleidingen is enorm groot. Minister Ammar Ramadien van Volksgezondheid zei vandaag tijdens een oriëntatiebezoek aan het Elsje Fink Sanitair College, COFAP, dat er bij calamiteiten voorkeur moet worden gegeven aan een team van paramedische specialisten. In het fysicale ministerie is ook dat je moet gaan naar het verlenen van die urgente on-spot medische dienstverlening. Niet meer met de ambulance, maar met een first responders team. Ja? Dus we zien nog vaak dat de RGD beschikt over ambulances. Men verwacht dat die ziekenverzorgende met de ambulance meereed naar een groot ongeval of afgebakken ergens. En dan moeten mensen gestabiliseerd worden, alles. Met alle consequenties, medisch onverantwoord. De ziekenverzorgende is niet opgeleid om dat te doen. Je zal ook ruimte en je plan moeten gaan hebben. En dan moeten we als Rafesuur of als COFAP, maar vooral ondersteund door het ministerie, ergens moeten komen. En dat is wel mijn streven, maar voor ik stop, dat wij die first responders opleiding moeten opzetten. Ambulance, team. In principe moet er in een first responder, zoals het in het buitenland is, moet de politie, de brandweer en een first responder moeten in één voertuig naar een plaats van delict of een trauma plek zich verplaatsen. Het is time. Huh? En dat is het streven waar we naartoe moeten gaan. Aan de andere kant zegt de directeur van COFAP, Angele Walerle Kumbangsila, dat er landelijk een tekort is aan gekwalificeerde gezondheidswerkers. De reden voor het tekort en hoe groot het tekort is, zijn nog niet in kaart gebracht. Maar er wordt wel steeds geroepen dat er een tekort is. We merken een trend van toenemende migratie van verpleegkundigen. We merken ook een grote behoefte aan plaats en tijd onafhankelijk leren. COVID heeft ons een handje geholpen, COVID heeft voordelen gebracht en nadelen. Voor ons heeft het een aantal voordelen opgebracht. We moesten het onderwijs heel snel brengen naar online, blended onderwijs. Dat hebben we ook met hulp van PAHO kunnen doen. En je merkt zeker bij de specialistische opleidingen dat het de mensen beter uitkomt als ze online les kunnen volgen in hun eigen tijd, vanuit hun eigen plek. Walerlei Kumbangsila geeft aan dat COFAP ook werkt aan het opstarten van specialistische opleidingen voor de zorgsector.